Hey guys, welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Sabrina en vandaag heb ik weer eens een room decor video voor jullie. De laatste keer dat ik zo'n video heb gemaakt is alweer een aantal maanden geleden. Volgens mij was mijn herfst DIY mijn laatste DIY video. En op vele verzoeken heb ik weer eens een room decor video. Dit is voornamelijk room decor en niet echt DIY, want mijn DIY creativiteit is gewoon verdwenen. Ik weet niet, hopelijk komt het binnenkort weer aanwaaien. Maar ik ben naar de IKEA geweest en ik heb een aantal leuke dingetjes weten te scoren voor mijn kamer. Dus ben je benieuwd wat mijn nieuwe IKEA aankopen zijn? Kijk dan vooral verder. Ik wilde meer groen in mijn kamer toevoegen. Ik had al een aantal cactussen, maar hoe meer groen, hoe beter het is. Dus ik heb ervoor gekozen om een nieuwe plant aan te schaffen. Ik wilde niet voor een al te grote plant gaan, want mijn kamer is niet zo groot en anders is het al meteen zo vol. En die plant heb ik in een hele mooie, simpele witte pot gezet. We zijn nog niet klaar met de planten, want ik heb namelijk nog twee kleinere plantjes gekocht. In plaats van dat ik deze planten gewoon in een plantenpot heb gestopt, heb ik ze in een mok gedaan. En deze mokken komen natuurlijk ook van de IKEA, anders laat ik het niet in deze video zien. Ik vond het wel een grappige uitstraling geven en het ziet er ook speels uit. Wat me wel bij de IKEA tegenviel is dat ze niet zoveel kleurrijke mokken hadden. Dus je kan ook gewoon naar een andere winkel gaan om een hele mooie mok te kopen waar je je plant in kan doen. Dan gaan we verder naar mijn DIY quotenboekje. Je kan het niet echt een boekje noemen, maar ik zag dit bij de fotolijstjes staan en ik dacht, hey, je kan hier wel foto's in doen, maar wat nou als jij hier verschillende inspirerende quotes in doet en het gewoon ja, elke keer omslaat als je jezelf wilt inspireren. Als je op Google zoekt naar inspirational quotes of Tumblr quotes, dan vind je heel veel leuke quotes. Oké, ik heb dat woord nu al genoeg gezegd. Ik heb ervoor gekozen om de quotes op fotopapier te printen. Dit papier kan je bij de Action kopen, bij boekhandels. Eigenlijk kan je het overal kopen. De volgende room decor is echt hartstikke simpel, namelijk een prikbord. Een prikbord is altijd handig. Je kan er een collage op maken, je kan er lijstjes op hangen, belangrijke afspraken kan je erop prikken. Een prikbord of een magneetbord is voor mij echt een must, want ja, daar kan ik mijn troep erop kwijt. Ik vind het hartstikke leuk om persoonlijke foto's op een prikbord te doen, maar ook inspirerende plaatjes. En ik heb er ook voor gekozen om een to-do-lijstje op mijn prikbord te prikken. Dit waren mijn room decor dingen van de IKEA. Mocht je deze video nou leuk en inspirerend vinden, doe dan vooral een blauwe duimpje omhoog. En mocht je nog niet op mijn kanaal geabonneerd zijn, doe dat dan vooral. Dat kan hieronder op het abonneerknopje. En dan ben je op de hoogte van mijn video's. En mocht je nou suggesties hebben voor een room decor of voor een DIY video, laat het dan hieronder in de reacties achter. Alle suggesties zijn welkom en ik heb een beetje inspiratie nodig, want ik doe al een aantal jaar aan YouTube en op een gegeven moment raken mijn ideeën voornamelijk voor DIY's gewoon op. En dan weet ik niks meer. Misschien vinden jullie het wel leuk om Pinterest DIY's te zien of Tumblr DIY's of andere soorten DIY's. Let me know. En dan zien jullie mij de volgende keer weer met een nieuwe video. Doei doei!